Uw taak is om voor te bereiden een les voor het vak geschiedenis. En die geschiedenisles die focust zich eigenlijk een beetje op het begin van de 20e eeuw. En het boek dat je hebt gelezen stamt uit die tijd. Het is op het ogenblik een saaie pan op school. En het duurt nog 63 dagen voor het kerstvakantie is. Maar weet je wat moppig is? We gaan een club oprichten van de leukste meisjes van de klas. Sissy van Marksveld had het skreun in joggentje. De HBS-tijd van Joop ter Heul. Duizenden puberfamkes dreamden van een libben als Joop. En soms begon ze ik een dagboek. Anne Frank wie is een famke. Onze club heet de Jo Popino Lukiko Club. Het heeft wel iets van klikla, klorikloentje, hè? Maar het zijn de beginletters van onze namen. We wisten niet anders. Als ik mijn pols erg intrek, kan ik het in 1 adem schrijven. Nou, nog altijd, 100 jaar later, had Joop een soort vriendin. En waar leest nou zo'n oud famkesboek? En waarom? Van mijzelf weet ik het wel. Ik kreeg het boek toen ik 12 jaar weer, van mijn tante. En zo nou en dan lees ik het weer en dan moet ik leidje om heel tijd dezelfde dingen. En dan verlang ik weerom naar dat famke, de onschuld. En het romantische idee dat het aljaar aan de eind wel goed komt. Er binnen volle meer vriendinnen van Joop ter Heul. Marian en Inkie bijgelijks, uit Greens. Eindelijk in het geboortedorp van onze Sis. Ja. Die bomen waren er toen ook al, denk ik. Ja, dit ziet er authentiek uit, dit paadje. Waarom zijn wij nooit eerder in Oranjewoud geweest? Ja, dat vroegen we ons voornamelijk af. Dat is heel gek. Ja. Ik lees Sissy van Marksveld, denk ik, sinds ik een jaar of 10 ben. Toen kreeg ik het boek van mijn moeder. En ik vind het verbijsterend dat ik hier nu pas ben. Ik snap het niet. Er was 1 laantje waarvan wij zeker wisten, bijna zeker, dat zij daar ook doorheen gelopen heeft. En dat was toch wel een soort van plaatsvervangend Setske gevoel. Oranjewoud, eind 19e eeuw. Sissy van Marksveld weer nog gewoon Setske de Haan, dochter van de squalmaster. Setske boatte tussen de bjemmen. Ziet bij haar heid op squallen, ging naar de HBS op het Jereveen. Roem mij haar vriendin oer de bospaden, maar dreamde van wat oors, ergens oors, 4 voet. Kom aan, zei de generaal en begon te lezen. Toen ze was aan, we hebben doorlopend maling aan school, staarde ze vernietigend naar me. En toen ze gelezen had, en de school in de lucht met boeken erbij. Hier blijkt voldoende jullie rebelse geest uit. Ik zal er rekening mee houden. Ga maar weer zitten, Jo. Wij zijn, denk ik, door Sissy van Marksveld bevriend geraakt. Wij zaten samen in een bandje. We zongen allebei in die tijd. Het was vrouwenband, Elske Medde. En dat was een soort van Jo Popino Lukiko Club. En ik vermoed zelf dat een van ons een citaat uit Joop ter Heul bracht. En dat de ander dat herkende. Waarschijnlijk, ik ben ziek geweest. Ik ben hard ziek geweest. Koorts en influenza. Maar ik ben er weer bovenop gekomen dat ik oersterk ben. Ik vermoed dat het zo is geweest zal zijn. En daarmee ontdekten wij elkaar. In ieder geval onze liefde voor Sissy van Marksveld natuurlijk. En we bleken literair gezien nog wat meer overeenkomst te hebben. Maar dat was wel onze basis. Het is altijd een beetje zo'n soort geheim dingetje, denk ik wel eens, onder vrouwen. Van, hou jij ook van Sissy van Marksveld? Heb jij ook Joop ter Heul gelezen? Oh, en dan begin je onmiddellijk te praten over Joop Popino Lukiko Club en zo. Dat is een soort van, het is net alsof er een soort van geheim bondgenootschap is dan, denk ik, tussen vrouwen. Waar is die school dan van haar vader? Ja, dat weet ik niet. Ik denk toch ergens hier in de buurt, lijkt me. Dus ik hoor wel kinderen.
Zo jammer dat dit er niet meer staat. Ja. Dit was een bedevaartsoord geworden dan. Ja, maar ik snap ook niet dat je er zoiets voor in de plaats zet. Nee, maar kijk nou toch, dat is gewoon een noodgebouw dat daar. Het is heel lelijk. Maar deze stemmen klonken toen ook. Ja. Het valt een beetje uit elkaar. Het valt helemaal uit elkaar. Hoe oud is het? 1922. Ik ben jij begonnen te schreeuwen, maar dit dagboek is van 1922. Ik heb gisteren een knots van een bibliotheekboek gehaald. Het heette Joop ter Heul. Het is erg vervelend voor de mensen die erbij zitten, want je doet niets anders dan lachen. Ja, ik moest er samen leiden. En weer echt heel grappig en ik woer niet hoor zoals dat boek lezen. Ik vond het echt zo leuk en ik vond Joop heel leuk en ik vond al die vriendinnen heel leuk. En die ben ik alweer heel verschillend, die vriendin. En daar hiek het dan ik bij mijn vriendin oer. Zo van, waar vind je het leuk? Pien of Lou of, nou ja, Kit is natuurlijk altijd heel leuk. En ik doe juffrouw Weijers erbij kwam en dat zit dan in het tweede boek. Dat zij heel ziek werd en stjet. Ja, en dat vond ik zo bijzonder, want een boek waar ik samen leidje moest. En bij die scène begon ik prompt te gaan. Dus dat vond ik echt heel mooi, dat je echt goelig kon om Joop ter Heul. Ik weet nog dat ik altijd in het weekend was. Dan moesten wij heel lang op bed lezen blijven, want dus hij de mem er al kwam. Dat ik dan schriften vol schreef op mijn buik in bed. En het eerste dat ik hier boek, dat ging over een gewoon famke en die heet Lou Vermeer. Dus Lou, dat heet ik natuurlijk uit Sissy van Marksveld, want daar is ik een vriendin die heet Lou. Dat famke, dat schreeuwde ik dagboek, kreeg ze als Joop ter Heul. Dat had ik gewoon naidien. Maar ja, het is net zo grappig en goed als dat van de Sissy van Marksveld. Oké, dan gaan we nu taalgebruik doen. Bijvoorbeeld hier. Kit speelde een mop en daar gingen we heen. Je denkt, ja, een mop spelen, hoe speel je nou een mop? En hoe ga je daar dan vervolgens heen? Ik hou heel veel van vroeger en van dingen die oud zijn en wat nu eigenlijk gewoon niet meer voorkomt en bestaat. En daardoor vind ik juist heel erg dat het boek bij mij past. Nou, dat alles zo samen was en niet via sociale media en telefoons en dat je iemand een berichtje stuurt. Je gaat gewoon naar iemand toe of je schrijft een briefje en die stop je door de brievenbus. Dat vind ik heerlijk. Nou ja, we zijn dan inderdaad aan het dansen en piano spelen en zo. Ja. Wij doen wel iets andere dingen, zoals films kijken over... Ja, zij zijn echt een beetje meisjes de hele tijd bij elkaar. En er komen niet heel veel jongens in het boek voor. En ik heb alleen van Connie, was dat voor mij? Oh ja. Je had een vriendje. Je hebt wel tegenwoordig. Praten jullie volgens mij ook gewoon genoeg met allemaal jongens en... Praten met jou. Ik denk dat ze iets deftiger zijn dan wie binnen. En maar qua gewoon op squallen en vriendinnen zie ik ook net echt een heel groot verschil. Dat ze gewoon zo gezellig een clubavond met z'n allen organiseren. Dat lijkt me zo heerlijk om daar bij te zijn en mee te doen. Ja, wat zie die wie vooral al praten. En hier zie ik vaak taartjes erbij en zo. En wie praten nou ik wil al en zo. Maar het is, ik weet net, het is wel oors. Maar in grote lijn gaat het wel hetzelfde. Ik knikte ze allemaal toe, één voor één. Kun je het je voorstellen net, dat ik zo vol was van blijdschap dat ik wel luid op had kunnen lachen of huilen. Of zomaar neerploffen in de boot en danken voor iets wat haast te groot is om helemaal te begrijpen. Als je het leest, ja, je wordt er gewoon blij van. Het geeft me toch wel weer een goed gevoel van... Uiteindelijk komt het allemaal wel goed. Beschrijf Joop eens. Ze ziet eruit met kort haar
En ze heeft een hele lange armen. Ze wordt ook heel mager als ze heel hard moet studeren. Slank. Maar verder, blond, donker, ik weet het niet. Toch ben je mij donker hier en hele leuke eigen en net super creërs. Maar gewoon, een leuk type. Natuurlijk haar outfit, dat wie altijd wel. Dat ze zijn rok gewoon hier en zo. Haar kleding is praktisch en niet super netjes of zo. Onconventioneel. Een dwarskop. Onbekommerd ook. Ja, heerlijk onbekommerd. Ja, gedurfd wel, vind ik. En dapper en wel stoer. Omdat ze dat ik ding stiekem dwat het waan. Dat was dan ik wel even voor haar. Solidair. Ze had beslist het van onstellerij. Ze had begrutsen bij mensen en een lied had ze, denk ik. En ik gooide een paar geweldige klapzoenen in de telefoon, dat hij zeker wel geschrokken zal zijn. Want Julie doet zoiets op zijn Engels natuurlijk. Maar hij zei, dag Julietteke, dag lief, dag blond vrouwke, tot straks hè. Dag manneke, dag interessant joggeke, zei ik, dag. En toen hing ik de hoorn op en heb 10 minuten aan tafel zitten daveren voor mijn boterham met jam. En die laatste zin, weet je, het was echt zo goed in dialogen. Het spat inderdaad van de pagina's wat jij zegt. Oer Famkesboeken en oer Sissy van Marksveld is een soort skreun. Ik troch Siska Dresselhuis. Zij wie jarenlang haardredacteur van feministisch tijdschrift Opzij. Siska komt uit Oudeborn. Daar wie haar heid doemnie. Bij ons thuis lagen boeken van mijn zussen en mijn broer. En die zijn respectievelijk 9, 13 en 17 jaar ouder dan ik. En die lazen geen Sissy van Marksveld klaarblijkelijk. Dus ik begon toen ik kon lezen eigenlijk de boeken te lezen die thuis lagen. Waren veel te moeilijk voor mij, ik snapte de helft ook niet. Maar ik las ze, want die lagen er. En toen ik 17 was en dus al van de middelbare school, toen dacht ik, nou ga ik toch nog een keer Sissy van Marksveld lezen. Wat wie het eerste boek dat jullie lezen? Ik denk de HBS-tijd van Joop de Heul. Dat is een hartstikke leuk boek. Waarom is dat zo leuk? Het gaat over meisjes op een middelbare school, wat natuurlijk al tamelijk apart is. Ik heb in de jaren 50, 60 op een middelbare school, toen was het al heel gewoon. Maar in die tijd gingen meisjes nog niet zoveel naar de HBS, dus dat was leuk, daar had je herkenning in. En het waren rebelse meiden, geen tuthola's, dus dat was ook leuk. Nou ja, ze deden gekke dingen. Ze spraken een eigen gek taaltje. Ze waren niet bang. Ze hadden op school, als er wat was, durfde Joop de Heul ook altijd haar zegje te doen, op te komen. Als er een affaire was, dan werd ze over de klas uitgestuurd, moest ze naar de directeur, weet ik veel. Dus dat waren geen suffe meiden. En dat is het sneuien, maar goed, daar komen we misschien later nog op, dat als ze ouder wordt en trouwt, dan wordt ze een enorme saaie muts. En toen dacht ik, hoe bestaat het? Het verhaal van Joop ter Heul speelt hem af in Amsterdam. Daar stiert de HBS. Daar is het park. Ze komt uit een rieke familie en ze wennet in een grut huis met tjinstfamkes. Zijn libben hier Setske zelfs net hoorn in Oranjewoud. Maar ze verlangde de won naar. Wit biografe Monica Soeting. Ze is hier in 1936 gekomen en is toen in dit huis gaan wonen. Op nummer 3 is dat. De eerste etage waar dat mooie erkertje is. Nou, dat was de droom die ze altijd had en die uitgekomen is. Ik denk dat ze misschien nog liever in de straat hierachter had willen wonen, want daar staan de allerduurste huizen in Amsterdam. Dat was toen en dat is nog steeds zo. Dus hele grote vrijstaande villa's. Maar dat was waarschijnlijk al te duur. Maar ik denk dat ze daar wel Joop ter Heul heeft gesitueerd. Dat wil zeggen, als je Joop ter Heul goed leest en op zoek gaat naar plekken in Amsterdam, want de jeugd van Joop ter Heul speelt hier in Amsterdam, dan kan het haast niet anders dan dat het zich hier afspeelt allemaal. We zijn aan het Vondelpark. Hier zijn de hele grote huizen waar alleen maar hele rijke mensen kunnen wonen. En de vader van Joop ter Heul is een hele rijke zakenman. Dus dat moet wel hier zijn geweest. En in dat milieu speelt Joop ter Heul. En toen Sissy zelf hier kwam,
woonde ze dus in feite in de wijk waar ze haar heldin heeft gesitueerd. Mina kwam binnen met mijn boeket. Ik schrok er zelf van, want het was erg haveloos. Ik had gezegd, maar flink wat groen om het op te maken. Maar het was haast alleen maar groen. Met een paar rozen ertussendoor. Net een bosje radijs. Ik begrijp het niet, zei ma. De Ivy Shop staat toch bekend als uiterst gedistingeerd? Maar het is niet uit de Ivy Shop, zei ik. Het is zomaar ergens uit een winkel. Nou, deze winkel staat bekend als uiterst gedistingeerd, heb ik gelezen. Waar heb u dat gelezen? In Sissy van Marksveld. Oké, nou, kijk aan. Komen er wel eens mensen in de winkel die dat ook allemaal gelezen hebben? Ik regelmaat. Mensen zeiden van, oh, Sissy van Marksveld. Oh ja, jawel, het is dus niet uit de wereld. Het tegendeel, het verbaast me zelfs. Ja, dat het nog steeds gebeurt. Ja. Een oorvamke uit Amsterdam wie Anne Frank. Zij wie wijf van de boeken van Sissy van Marksveld en vooral van Joop ter Heul. Ze neemde haar dagboek Kitty naar een van de vriendinnen van Joop. Anne wie doe al van plan om haar dagboek uit te gaan. Joop ter Heul-serie behoorde tot de lievelingsboeken van Anne Frank. En Anne Frank heeft haar eigen dagboek gebaseerd aanvankelijk op de dagboeken van Joop ter Heul. En gebruikte ook de personages in haar eigen dagboek. En wilde ook schrijfster worden? En wilde zeker schrijfster worden. Ja, dus ze heeft zeker, ja. Dus die boeken van Sissy van Marksveld, die hebben Anne Frank mede geïnspireerd om een roman te schrijven. Want haar eigen dagboek wilde ze later, ook na de oorlog, wilde ze dat als roman uitgeven. Dat mogen we niet vergeten. Ik ben enthousiast over de Joop ter Heul-serie. Sissy van Marksveld schrijft knal. Ik zal ze beslist mijn kinderen ook laten lezen. Schreeuwt Anne in haar dagboek. Na de oorlog ging Otto Frank met het dagboek van zijn dochter naar Sissy van Marksveld ta, om het eerst aan haar lezen te laten, liek als Anne van Doelwest hier. Ten eerste waren haar boeken in de tijd waarin ze schreef enorm populair. Werden meteen heel goed verkocht. Niet alleen die serie, ook haar andere boeken zijn echt door duizenden mensen gelezen. En worden nog steeds gelezen, worden nog steeds uitgegeven, moet je je voorstellen. De Joop ter Heul, de eerste boek is in 1919 uitgegeven. Dat kun je nog steeds kopen in een nieuwe uitgave. Die taal blijft ontzettend leuk. Het is sprankelend, zelfrelativerend. Het is grappig. Ja, ik weet dat Sissy van Marksveld ook zo waarderen was door de tijd heen, dat haar boeken goed verkocht waren. Maar ja, ze valt natuurlijk buiten de literatuurgeschiedenis. Dat wordt ze net neemt. En wat vind je daarvan? Je snapt dat het zagien is, want de literatuur is eigenlijk toch altijd maken van een heel lang skoft terug witte mannen die te vleerd hingen. Maar het klopt natuurlijk net, want de helft van de bevolking is vrouw. En daar had we ongeveer de helft de Sissy van Marksveld lezen. Dus het was net voor het christelijke gedeelte vroeger. Hè? Dus uw mem had je het net lezen. Ik vind haar ontzettend onderschat. Ja. Ik denk niet dat ze literatuur is, maar ik denk wel dat ze onderschat is, ja. Ja, maar haar dialogen bijvoorbeeld zijn echt ijzersterk. Ja. Er zijn zelden schrijvers die dat kunnen evenaren. En ze liet die meisken, hoe haar karakters binnen, echt terug wat ze zeiden, beeldt ze haar karakter nog eens een keer uit. Bijvoorbeeld alles wat die Julie zei. Die zei bijvoorbeeld, ik voel me niets gedisponeerd. Dan, ja, dat zul je ook nooit zeggen. Alleen voor de grap. Had ze Julie niet dan wel. En zo had ze, van al die vriendinnen, had ze een eigen stijl en een eigen taalgebruik. En dat is heel goed. Maar enfin, laten we daar nog geen zorg over hebben. We hebben vanmiddag plechtig beloofd, wij zevenen, met de hand op mijn gehavende atlas, dat we de club ons hele leven lang zullen steunen.
In bepaalde periodes van mijn leven had ik altijd dat ik van een examen zie het en had ik het heel druk hier. Het eerste wat ik dan deed, wie Joop ter Heul lezen. Het sloeg nergens op, maar dat moest dan op een of andere manier. En als ik het had ik moeilijk hier, vertrettelijk weer, dan pakte ik een Joop ter Heul boek erbij of een oorboek van Sissy van Marksveld, De Louter in Kuur. Dat vind ik heel leuk. En haar directe humor, dat is denk ik mijn humor. Dat spreekt mij ook zo aan. Dan maar ik leid zien via de alles. Dat is weer een soort antidepressiva pils, ja. Ja, als je ziek bent. Als je ziek bent. Maar inderdaad ook wel als ik me niet zo prettig voel. Als ik een soort diverdoortie moet hebben. Jij leest het elk jaar. Ja, ieder jaar de Joop ter Heul en de Zomerzotheid. De Joop Opino Lukico Club van Joop ter Heul, dat was een club vriendinnen waarvan je altijd wilde dat het jouw vriendinnen waren. Ja, daar wilde je bij horen. Je wilde ook, en je voelde ook dat je daarbij hoorde in je hart. In wezen ging het over kracht en over lak hebben aan conventies. En dat je kan verzetten tegen wat een omgeving van je wil. En dat het uitgedaagd wordt en dat je dan, als je maar trouw blijft aan jezelf, dat het dan goed komt. Dus het is karaktervormend. En op een heel andere manier dan de brave, suikerzoete manier waarop veel meisjesboeken toen werden geschreven. Dus ik denk dat zij daar heel belangrijk in is geweest. Een soort voortrekkersrol heeft gespeeld. Nou, toen zij met Leo, kijk, die verliefderigheid met Leo, dat vonden wij allemaal nog wel spannend. Dat we waren zelf natuurlijk ook verliefd en dat was wel heel spannend. Maar toen ze eenmaal getrouwd was die Leo een enorme zeurpiet. En zij werd ook een heel bang vrouwtje. En toen dacht ik, ja, maar dit klopt helemaal niet met Joop ter Heul. Wat heeft Sissy van Marksveld hier gedaan? Geen idee. Nou zijn die boeken natuurlijk uit de jaren 20, denk ik ongeveer. Dus ja, als die meisjes de HBS gehad had, werd het al heel wat. Ik herinner me ook niet dat Joop ter Heul een baan heeft gehad. Volgens mij is ze van de HBS een beetje daarna misschien leren koken, weet ik veel. En toen is ze getrouwd met deze vreselijke Leo. En dan zie je opeens van die teksten dat ze vergiffenis vraagt aan haar man. Er is dat verhaal dat ze dan inderdaad aardappels laat vallen en toch weer op tafel zet. Nou, dat is een doodzonde. Daar moet ze vergiffenis voor vragen. Je denkt, zeg, schopt die man de deur uit. Maar nee. Ik zat op een kussen aan Leo's voeten en hij streelde mijn haar. Vermoeit het je nu heus niet te veel, Leo? Vermoeit het je nu heus niet te veel? Die man is 20, die zit lekker te roken. Of 30 zal die inmiddels zijn. Nou ja, hier begin ik dus echt te steigeren. Nou, zo gaat het nog even door. Het begint al een beetje in de Joop van Dil ter Heul. Dan is ze getrouwd met Leo van Dil. Zij is dan 19 en die van Dil is, nou, wat zal hij zijn, 21, 22 of zo. Een blaag. Een blaag in ieder geval. Een melkmuil. Vindt dan dat zij op een bepaalde manier toch de huisvrouw moet zijn. En ze zitten ergens in een huis in the middle of nowhere. En zij is dan de hele dag thuis en hij is aan het werk in de stad. En hij vindt ook dat zij thuis moet zijn. En dan wordt ze rebels en dan heeft ze er helemaal geen zin in. En gaat stiekem naar de stad. En dan Leo van Dil is dan heel streng tegen haar. En die zegt van, nou kom eens even bij me zitten. Vrouwtje, kom maar op mijn knie. En dan gaan we daar even over praten. Over wat er vandaag... Nou weet je, zo, een jongen van 22, echt afschuwelijk. Maar goed, daar ligt ze nog heel erg dwars. Dat is nog leuk. Dat is nog hartstikke leuk, want volgt toch de eigen kop. Ja, want je hoopt dan bijna op een echtscheiding. Ja, ik wel. Ik had echt al vanaf het begin een hekel aan die gast. Ja. Dan zegt Joop ter Heul, een tijdje ergens werken, toch heel lang hoop ik. En dan zegt hij, zo lang tot? En dan zegt Joop, tot er een klein mensje komt dat je hier de hele dag nodig zal hebben. Even keek ik Leo aan. Toen maakte ik mijn hoofd uit zijn handen los. Ik verborg het tegen hem aan tussen zijn vest en het oude heerlijke jasje. Kijk, we gaan natuurlijk niet verder over baby, want dan moet je het over seks hebben en weet ik veel.
Dus dat is weer niet aan de orde. Seks komt nooit aan de orde bij Sissy van Marksveld in deze boeken. Maar dit is toch een afhankelijk soort raar vrouwtje geworden met een enge man. Waarvan wij nu zouden zeggen, die man moet op emancipatiecursus. Hè? En dan krijgt Joop en haar jongen, dan heeft ze een kind. En dan... En dat is echt iets, dat is verschrikkelijk. Daar schaam ik me gewoon voor het suikerzoet wordt het dan, hè? Dat ze dat heeft geschreven, daar heb ik een schaamtegevoel voor. Er zit een rare tweespalt in Joop de Heul. We kunnen het Sissy van Marksveld nooit meer vragen. Ik weet ook niet of het er ooit gevraagd is. Ik heb het nooit gelezen. Maar waarom zij van die leuke meid zo'n tutvrouw heeft gemaakt. Misschien omdat dat in die tijd nooit oors weer? Ja, maar dan nog. Kijk, zij zelf heeft, Sissy van Marksveld, heeft zichzelf financieel altijd, wat is het, bedropen? Ja. Ze heeft zichzelf dus altijd kunnen redden financieel. Ze is een werkende vrouw geweest. Heeft 2 kinderen gehad, maar desalniettemin altijd doorgeschreven, doorgewerkt. En dan denk ik, waarom maak je van jouw romanpersonage dan zo'n muts? Hè? Joop ter Heul was mijn vriendin. Alleen op papier. En jou ook. Ja. Dus werden wij toen vriendinnen. Een soort substituut. Ja, dat kwam meest in de buurt, denk ik. Ja. Ja, maar het is heel grappig dat op het moment dat als wij gesprekken hebben en die gaan dan over het leven en soms wordt het zwaar en dan gaan we heel diep en dan maakt een van ons een opmerking uit Joop ter Heul of uit de zomerzotheid. Wat een mooie, mooie maan. En dan schieten we in de lach en dan is het weer gerelativeerd. Het haalt de zwaarte eraf. Dat is zo. Denk ik. Ja. Ja, dat denk ik, ja. Dus we zijn al vanaf onze kindertijd zijn we fan. Ja. Dat je dan nooit eens op bedevaart gaat, dat is heel gek. Er is niet zo heel veel om terug te gaan, toch? Nee, dat is ook weer zo. Huis is er niet meer. Nee. School is er niet meer. De omgeving is er wel stevig aan het zijn. Joet rint het laaie wetter mij te teert. Joet kink wat wie en is amper vaneren. De toekomst loekt, wat wut zal mij regeren. Zoek Buenos Aires eer dien glorie schen. De stream is smel, bedaard glieden de skippen. Onder de bregen scout haar wraad voorbij. Waaronder jocht, de skipper mijn kranten. De feind houdt in de sleep het boord wel vrij.
Nou mast het wettertje in doektal van boetsen. Een boot, zijn lood heer, stiet door de loft. Keertlingen rottelien, skoorten, zeilen, watten. En boppen zwarte wetters, nieuwe kloft. Jou mij dan het roer, ik ben moed nog kreftenbrek. Ik stiet op dit stuit de dimmen te bek. Waar ben mijn maten op die wilde veert? Waar ben mij me, die het wind nog rond te keert? Oer 4 wilde zeeën zul wij tjen. We zullen Buenos Aires glorie sjen.